En dan zie ik niet 3 gewonnen partijen in dit op. Ik zie Jur heeft 2 partijen in dit op en nog 1 Bassani. Lana net zelden, ook 2 gewonnen partijen in Bassani. En dan mevrouw Korter, Broek, als u dit duidelijk schrijft, nee, dat doet hij verkeerd. Dat was een Wasari van Julian, hoor. Ja. Dat klopt niet. Draaien Julian. Ja. Cristiano, kijken wat we doen. Ja, een beetje onduidelijk. Mensen achter de tafel staan gedrukt, zetten wij die 1, 2, 3 en 4. Hou vast. Nee, resultaten, nee, inplaats was hij, waardoor het duidelijk is dat er bij zijn. Kom op jongen, draaien. Dat gaat wel niet meer. En die zegt, dat is ook echt wel niet één, nog 2, Lana 3, 1 van Duivenbroek, 4 against the 5. Heel duidelijk. Oké, bedankt. Erop jongen, erop. Nee, volgens mij hebben die Wasari dus verkeerd gegeven. Ik weet het niet, ja. Ja. Ja, maar volgens mij klopt het alleen niet.